De Joodse gemeenschap in Limburg heeft een nieuwe rabbijn. De feestelijke installatie vond plaats in de synagoge in Maastricht, waar Frans Timmermans als gastspreker optrad. Hier is dan het gebruik dat de mannen dragen een hoofddeksel, de vrouwen niet. Nee, dat hoeft niet. Dat hoeft niet, omdat orthodoxe vrouwen die dragen een pruik. Dus hier zijn een aantal vrouwen om u heen die dragen een pruik. Okay. Maar mannen dragen een hoofddeksel. Normaal draag ik een keppeltje. Maar omdat dit zo'n officiële plechtigheid was, ben ik vrijwillig door de opperrabbijn gedwongen om een chapeau te dragen. U pakt wat breder uit vandaag. Maar blijf toch mijzelf. Ja. Dit is een nogal kleine synagoge. Is de Joodse gemeenschap in Limburg ook maar klein? Of valt dat Ja. We denken dat er ongeveer 500 Joodse mensen in Limburg wonen. Waar zo'n 200 bij ons bekend zijn die regelmatig onze schooldiensten, onze kerkdiensten en evenementen bezoeken. Baruch haba, Baruch haba, Baruch. U had het vanaf de kansel, zou ik maar zeggen, over het opkomend antisemitisme in Europa. En dat het niet de bedoeling is dat Joden zich in Europa onveilig voelen. Maar ja, dat beginnen ze zich toch wel te voelen eigenlijk. Hè? Zeker, dat hebben we de afgelopen jaren ook gezien. We hebben daar vanuit de Europese Commissie heel veel aandacht aan besteed. Vooral met de Joodse gemeenschap natuurlijk in Frankrijk, de grootste Joodse gemeenschap van Europa, waar zich veel problemen hebben voor gedaan. We hebben zo ook samen met de Franse autoriteiten toch een aantal stappen kunnen zetten om het veiligheidsgevoel te vergroten. Maar laat er geen enkel misverstand over bestaan. Er is onder heel veel Joden in Europa heel veel onrust. En ik vind het onze collectieve verantwoordelijkheid om daar iets aan te doen. En het is toch eigenlijk ook zo, minderheden moeten samenleven. Maar juist bij de jongere generatie uit de islam in Europa zie je eigenlijk een opkomend antisemitisme. Wat moet je daar tegen? Wat je ziet is dat een deel van de islamitische jeugd, vooral als ze net uit het Midden-Oosten komen, daar zijn ze opgevoed met jodenhaat. Haat tegen Israël en jodenhaat is daar precies hetzelfde. Die komt met al die ideeën naar Europa en die ideeën moeten bestreden worden. En dat zijn geen mensen die niet voor reden vatbaar zijn. Je moet dus ook investeren in het ontkrachten van die haatmythes waar ze mee zijn opgevoed. Je moet ook ervoor zorgen dat je in de eigen gemeenschap, in ons onderwijs, dat je mensen met elkaar in contact brengt. Dat ook zeg maar, jongeren die op internet gaan, op zoek gaan naar haat, hebben het zo gevonden. En dan is Israël de schuld overal van en dan worden de Joden daar ook de schuld van. Maar je hebt ook helaas op internet tegenwoordig ook weer de ontkenning van de Holocaust als thema onder Europese jongeren, rechtsextreme jongeren. Dat zijn allemaal zaken die vergen heel veel aandacht in ons onderwijs, in het maatschappelijk debat. En voor die uitdagingen mogen we niet weglopen. Zelfs sommige Duitse politici ontkennen tegenwoordig de Holocaust. Nou ja, er is een Duits politicus van de AfD die heeft gezegd dat Duitsland te veel doet om die pijnlijke geschiedenis te herdenken. Ik denk het niet. Ik denk dat heel veel andere landen een voorbeeld aan Duitsland kunnen nemen over hoe men omgaat met de pijnlijke kanten van de eigen geschiedenis. En nogmaals, wie zijn geschiedenis niet kent, is gedoemd deze te herhalen.